Wim Scholtmeijer, gefeliciteerd. Jouw hoeveelste EK-titel is dit eigenlijk? De derde nu. Ja, de eerste keer in Porto, tweede keer in Dordrecht en nu hier in Friesland. Kunnen we dit een verrassend toernooi noemen met bijvoorbeeld Duitsland als tegenstander in de finale? Ja, onwijs verrassend. En niet alleen hierin. Het is ook de derde, vierde plek waarin België verliest van Portugal. Poolwedstrijden en andere kan, maar ook bij ons, waarvan we eigenlijk de traditionele uitslagen zoals we het gewend zijn, ja, die zijn er dus niet meer. Dus als je me nu vraagt van joh, hoe zou je dit toernooi indelen, is gewoon het begin van het nieuwe internationale speelveld. Want de traditionele verhoudingen die gelden niet meer. Er is nog eentje blijft er overeind dat wij de beste zijn. Dat proberen wij ook zo te houden. Dat is ook helemaal geen probleem. Maar ja, de plekken 2 en 3 liggen op Europees niveau nu ook open. Op wereldniveau was het al dat Taiwan de beste was. En China die gaat zich volgend jaar bij de WK in Durban gaan zich er mee mengen. Suriname gaan ze erin mengen. Dus ja, het palet aan landen wat gewoon voor de medailles gaat, die wordt steeds breder en dat is voor de sport heel erg goed. Ja, met jouw eigen team ben je ook een weg ingeslagen van wij willen de voortrekker blijven. We gaan het anders doen. Is het een beetje uitgekomen volgens jou? Ik denk het wel. Ik denk dat een van de belangrijkste dingen is dat we met 4 mensen in het veld staan die graag willen scoren. Vandaag zie je dat wij in het speelprobleem wat Duitsland ons geeft, dat we eigenlijk te lang verzanden in proberen 1 oplossing. En nou, dan gaan we de volgende keer hetzelfde doen, maar dan gaan we het proberen nog beter te doen. Dat verzanden te lang, dat duurde te lang voordat er echt een aanpassing kwam. In de rust hebben we daar bij elkaar gezeten en hebben we dat perfect opgepakt. In het vak van Mick Snel, Marjolein Kroon zie je eigenlijk dat ze doorschakelen naar een ander niveau die ze hebben. En gewoon al een fantastisch scorebal laten zien. In het andere vak brengen we Erwin Zwart in dat vak. Ja, die pakt het ook geweldig op. En dan zie je dat het gaat swingen op een niveau zoals we dat kunnen. Dus zeker ben ik tevreden over hoe we het aan de eindstreep van de finale, maar ook in het hele toernooi onszelf gepresenteerd hebben. Ja, voor mij persoonlijk was het redelijk verrassend dat Erwin Zwart niet startte. Daar zal ongetwijfeld een verklaring voor zijn. Ja, zeker. Voor hemzelf ook natuurlijk wel een verrassing en een teleurstelling en dat begrijp ik goed. Voor onszelf binnen het team zagen wij de wedstrijd tegen België als de echte finale. En daarin hadden we hem nodig en was voor ons geen enkele twijfel dat dat de wedstrijd zou zijn waar hij zou spelen. Vandaag tijdens deze wedstrijd tegen Duitsland wilden we iets meer dynamiek en wilden we iets meer lopend en meer in de lucht noemen. En daarin vinden wij Nick Picard verder dan Erwin. Echter, Nick Picard heeft daarin gewoon onvoldoende gebracht. Dus dat kun je wel mooi dynamisch doen, maar op het moment dat het niet loopt en je kunt niet doorschakelen naar een ander niveau, hebben we Erwin gelukkig klaarstaan. Die moest echt wel een tikkie verwerken, want die had ook gedacht dat hij zou gaan starten. Echter dat hij ergens in de bus hier naartoe zegt van nee, ik ben er voor de ploeg. Tuurlijk ben ik boos op die bondscoach die keuze maakt en dat is heel terecht en zo hoort het ook. Maar op het moment dat we hem nodig hadden, bracht hij wel precies wat we nodig hadden. En ik denk dat het een enorm compliment voor hem is. Zo. Nou, deze titel is binnen. Gelukkig een volle hal. Ruim 3000 man. En het ticket voor Zuid-Afrika was al binnen. Maar dat is natuurlijk het eerstvolgende grote doel voor jullie, denk ik. Ja, daar gaan we ons vanaf morgen op voorbereiden. De spelers gaan nu de competitie in. En die moeten zich lekker met andere dingen bezig gaan houden. Maar onze voorbereiding als staf zijnde begint op Durban, begint vanaf morgen. En wat ik al vertelde, daar komen de echte bedreigingen voor ons komen natuurlijk uit Azië. En daar moeten we ons tegen gaan wapenen. En ik ben daar heel erg blij mee voor de sport. En wij moeten daarin de beste proberen te blijven.